De beroemde Algerijnse zanger Idir is op 70-jarige leeftijd overleden in Frankrijk, waar hij al ruim 40 jaar woonde. Veel Noord-Afrikanen en mensen met Noord-Afrikaanse roots zijn met zijn muziek opgegroeid. En dan te bedenken dat Idir eigenlijk helemaal geen muzikant zou worden. Idir studeert geologie in Algiers als hij op een dag in 1973 opeens moet invallen op de radio. Hij gaat en dan klinkt er dit. Ebebe Inobe, een slaapliedje gebaseerd op de mythen en zagen uit de Amazigh-cultuur. Het is meteen een groot succes. Al duurt het een paar jaar voor Idir dat zelf ook weet. Al snel na het radiooptreden moet hij in militaire dienst. In de jaren daarna wordt Idir vanuit Frankrijk een van de beroemdste Amazigh-artiesten. Zijn hele leven zet hij zich in voor zijn volk in Noord-Afrika en tegen onderdrukking. Als je tot een minderheid behoort, begin je te geloven dat je kwetsbaar bent, dat de machtigen je kunnen verslinden. Hoewel je cultuur bestaat, heeft deze niet de middelen om zich te ontwikkelen en te overleven. Maar met zijn muziek gaf Idir ze een middel en een stem.